Het is echt een rommeltje, suterig. Het oogt natuurlijk allemaal wel goed voor elkaar, maar toch heb je hier eigenlijk een hoekje hier al achterin naast de grote oude beuk die ja, wel wat opgeleukt kan worden. En dat gaan we ook doen, dus we gaan er wat leuks van maken hier. Camera gaat lopen. In 3, 2, 1. En dus stier de hele achtertuin van Piet vol met cameramensen en tuinman. Ja, ik ben er wel blij mee, want zo'n keer Wenny vanuit 2014, Pinkster, we hebben toch dwaande van hoe krijgen we het onder de boek, heel al keurig en netjes en wat vrolijk, wat mooi. Nou, en van eigen huis en tuin zullen ze dat Joert bij Valko te krijgen. Ja, we gaan wat bladeren opruimen, we gaan daar een boordenbak bouwen, we gaan hier een gezonnetje maken. Aanleggen, dus ja, ik denk dat hij het wel erg leuk gaat vinden. Er moet dus nog genoeg dienen worden. Maar hoe Piet dat dan net zelfs? Piet die is niet zo erg van de groene vingers, denk ik. Ja, of juist wel, want het ziet er erg groen uit. Daar heb ik net alle tijd voor. Dus, en het moet even goed een uittocht worden. En dus zij hebben ervaring. Zaterdag 4 november komt het op televisie, dus ik zou met z'n allen kijken. Want dan ja, kunnen we bij Piet Paulusma een kijkje binnennemen en in zijn tuin. Dus ontmoet.